Dames en heren! Ja, wederom een jong, die voor 24 jaar terug zijn eerste Nederlandslicht heeft gezien. Ten tweede, een jong, dat door zijn papa en man met de bekse vastelandsvirus is groot gemaakt. Ten derde, een jong, die vroeger deel heeft uitgemaakt van onze jeugdraad. Ten vierde, een jong, dat samen door de zware vasteland van dat maken, met groot en ook met klein. Ten vierde, een jong, met veel kitsch, ook dit vastelandseizoen gaat invullen. Ten zesde, een jong, die op zijn eigen manier een relatie heeft met de beeldenis op het vast seizoenswerken van ons, van de Totenregio. Ten zevende, een jong, die regelmatig opvallend rondom in Torenbergse en de Wintermoete en deze evenementen in goed banen rijden. Ten achtste, een jong, die muziektoernooien gaat steunen, met lemschiet beklommen veel podia. Ten negende, een jong, die in 2013 de jeugdvrijwilligersprijs in ontvangst heeft mogen nemen van de gemeente Wijk. Ten tiende, een jong, die passie heeft voor lesgeven aan de jeugd en zijn techniek in de buurt kunnen brengen. Ten elfde, een jong, die bekende vakantiewerk in 19 jaar tijd een ganse carrière heeft doorlopen. De jongens, Ivo, Pierre, Catharina Winterlaken, Rodendeel en Top Koemelpot 14, de jongen op Prins Ivo de Eerste! Zodat ze herkend wordt zien de Bergse als prins van de Berg van de Doden. Ivo, prins Ivo de Eerste, aan ligt hij even bij deze vastelopen te dragen. Absoluut! Potentaten en potentatennikes. Hallo! Potentaten en potentatennikes. Hallo! Potentaten en potentatennikes. Hallo!